is gesponsord door Garnier. Mommy en ik gebruiken de Micellar Skin Active waters al jaren en zijn er heel tevreden mee. We gebruiken dit ook als eerste stap van onze skincare. Ze halen echt alles weg en laten je huid fris en zacht achter. De Garnier Skin Active Micellaire reinigingswater met olie gebruik ik voor mijn waterproof mascara weg te halen. En het mengt alles smooth weg zonder dat je echt moet scrubben. Dan hebben ze ook de Garnier Micellar Skin Active water met vitamine C. En die gebruik ik in de wintermaanden. In de wintermaanden kan mijn huid een beetje tof aanvoelen en er ook zo uitzien. En door het vitamine C erin helpt het een natuurlijke glow achter te laten. De klassieke parfumvrije versie. Deze gebruik ik dagelijks, vind ik heel fijn. Is totaal niet agressief, perfect voor een gevoelige huid of als je gewoon iets zoekt dat werkt. Dankjewel Garnier voor het sponsoren van deze video en jij bedankt voor het kijken. Laten we beginnen met de video. Hallo, tof dat jullie kijken naar een nieuwe video. Mijn naam is Nanne Philips. En ik ben Mami. En wat gaan we vandaag doen? We gaan onze skincare routine vergelijken. Er zit een stuk tussen ons, dus we kijken of we nog beroep kunnen doen op dezelfde producten. Alright, super. Ik heb er heel veel zin in. Dus laten we beginnen. Oké, laten we beginnen met haar pot. Precies een beetje klein. Oh, mooi. En de spiegel ervan. Oh, cute. Yes. Oké. Ja, ik ga beginnen met de mascara. Oké, en Ik doe tot nu toe altijd gebruik ik deze. Maar ik wil een keer deze testen. Ik gebruik deze al heel lang. Ook voor mijn job gebruik ik die. Maar ik ga deze keer proberen wat effect. Want ik heb momenteel wel veel mascara op. oké. Ik ga meedoen met jou straks. Ook deze. Ja, wat maar eerst. Ik heb premier werk. Oh, ik weet het niet hoor. Oh, we gebruiken ook watches. Je hebt er ook 2 vast hier. Ja. Ik ook. Dat is niet afgesproken. Inderdaad. Moet je iets van Ik doe dat altijd zo'n beetje Ja. wrijven zo om mijn wimper. Ja. Ik laat het eerst even intrekken. Zo, en dan wrijf ik ook zacht dus naar beneden en naar boven. Ja. Amai. Dat is precies al af. Kijk hoeveel. En dan kijk ik zo'n beetje doen. Ja, het komt er wel veel af. Ja, ik zie het. Amai. En normaal, ik weet niet of dat jij dat ook hebt, maar als ik make-up remover met olie gebruik, dan piekt dat vaak in mijn ogen. Ja. Maar met deze heb ik het niet. Nee, voor niks. Nee. Maar heb jij dat ook? Het ziet er spotless uit, hè. Alle mascara's. Ik ben nog een keer een beetje niet. Pak dan een vers swatch. Eentje. En dan doe ik nog een keer. Wil ik het checken of dat alles ervan is. Pour de zekerheid. Voilà. Maar kijk, het is allemaal af. Ja, Perfect is het. perfect is hè. Oké. Ja, ik heb ook zo'n beetje
misschien het beste moment van de dag. Ik heb nu een Kleenex zetten. Die koffertjes mee. Ja, sorry, ik heb het niet gehad. Niet te hard verheven. Nee, inderdaad. Ik vind het ook grappig. We hebben niet eens spiegel voor ons staan, dus we zijn gewoon een beetje aan het wingen in de hoop dat we het juist doen. Oké. Dan ga ik het nog een keer reinigen met een foaming. Maak ik dit helemaal nat? Ja. Ik ga daarvoor die misleiding. Deze. Ik kom niet. Ik gebruik de lotion dat ik altijd gebruik. Voor de restjes van die lotion werken die. Beetje water. Ik had gewoon een beetje lipgloss op. Ik had geen lipstick doen. Ja, ik ook niet. Dus dan zie je wel het verschil. Ik doe foaming en jij doet melk. Oké, dat is al het eerste verschil bij ons. Maar je huidje is wel heel zuiver. Ja, ik moet wel zeggen, ik heb 2 puisten nu. Hier en hier. Want ik slaap echt niet de laatste tijd. En ik denk dat het daardoor is. Want het in Frankrijk mijn huid was heel veel spotless. Maar ja. Ja, weer verdwenen. Ik heb er alle Dus vertrouwen in Frankrijk een beetje veel kaas gegeten. in. Ik denk het. En ook misschien wel stress voor mijn rijexamen. Ah ja, Morgen. Ja. Maar ik heb echt heel veel stress. jij vertrekt nog niks. En dan moeten we direct doorrijden naar huis voor dan direct door
4. 5. 7. Oh, ding, ding, ding. Wat, ik wil wel nog vrij selfies trekken eigenlijk als dat oké is. Wat? Een selfietje. Ja. Was dat? Perfect. Oké. Mijn handtoest. Oei. Oké, nu gaan we dat afnemen. Een beetje lauw water. En dan draai ik het nog erom. Amai. Dat is wel helemaal waar van jou. Ik ga aan je slapen. Ja. Ja, eigenlijk moest dat er droog eruit zien. Nee. Oh, dat is fijn. Voilà, heb ik er eens nog een spot. Nou, heb ik dus hier met brood. Het is mijn wenkbrauw maar al. Hier nog een beetje, zo hier. Ja. Oké. Spotless. Oké. Dus maar ik stel voor dat we nog een keer met een beetje van die hoe noemt dat nu weer deze? Micellair water met vitamine. Met die vitamine C. Dat heeft zo'n beetje een glow. Ik wil dat ook eens proberen. Oké. Dat ook schudden. Nee, die moet je niet schudden, maar ja, je mag schudden als je wilt. Nee, moet je niet schudden. Ik vind dat heeft leuke geluidjes. Ja, oh, ik vind dat ook. Maar dat ruikt zo aan. Ja, Ja. ik vind dat ook. En dat doet me echt denken aan zonnebloemen. Met de kleur. Jij zit nog in Frankrijk. Ja, De zonnebloemen. inderdaad. Wow. Echt fris. Amai, dat heb ik nog nooit gedaan. Ai ai. Dat heb ik al een blush aan. Ja, maximaal benutten niet. Ja, inderdaad. Mo. Amai. Dan nu wel 4 plusjes. Ja, mooi hoor. Ah ja, nu zie ik het. Ja. Oké. Oké. Dan laten we opdrogen. Ja, zo'n beetje verdampen. Ja. Of een beetje droog. En dan, Wat is jouw volgende stap? mijn volgende stap is een serumke. Een serumke. Van mij ook. Ja. Perfect. En terwijl ik mijn serum aanbreng, terwijl het nog vochtig is, doe ik vaak in de ochtend gua sha. Want ja, dan sta je echt puffy. Dus ja. Ja, ik heb zo'n rood. Ja, en je hebt Ja, ik heb het niet mee. maar ik ben ook wel mijn toner vergeten, moet ik zeggen. Normaal de coconut toner. Oh ja. Ja. Oh ja. Oké. Doe Beetje kort geheugen. bij Dus nu het serum productje proeven. oh, ik heb het erin gepakt. En ook mijn hals. Ja. Dat ontspant u. Oh, ik vind dat Zo anders. echt. Drukte aan de dag. Opgestapeld.
een spa-moment voor mezelf. Ik vind het amazing. Dus ja, het is nu al avond stiekem dat we het opnemen. Dus ik weet niet, of ik het echt ga doen. Maar ja. Zo. Die hebben nu dat serum kunnen gebruiken. Ja. Ik zou het alleen niet doen. Nee. Ik ga niet doen. Maar wel 's ochtends bedoel je, of? Ook wel 's avonds, maar dan gebruik ik meer een olietje of zo. Ah, oké. Ja. Oké. Dat serum is like dan te duur. Ja, maar als ik het vers erop aangebracht heb en het is echt... En dan, ja. Oké. Ja, en dan doe ik mijn nachtcreme niet. Nachtcreme. Ik gebruik altijd dezelfde dag en ochtend dan een nachtcreme. Altijd hetzelfde. Hetzelfde, maar ja. Ik wissel een keer. Ja, dat is belangrijk. Wat ik ook doe is zo na een bepaalde periode een hydraterende crème, een andere. Ja. En wel, ja, ik kan soms altijd een keer naar de dermatoloog. Wat weten of dat ik nog het juiste doe, ja. Want ik vind tegenwoordig, ik vind tegenwoordig het heel moeilijk om nog goede producten. Iedereen is zodanig goed geworden in het adverteren van producten, dat ik nooit echt vaak weet wat dat een goed product is of zo, snap je wat ik bedoel? Dat is oké. Ik had het niet juist goed verteld. Dat tegenwoordig iedereen online zegt, oh, dat moet je kopen, dat moet je kopen. En tegenwoordig weet je niet meer wat je moet kopen. Dat is niet eenvoudig. Nee, ik vind dat super Om de juiste keuze te maken. Ja, inderdaad. En wat dat goed is voor mij is niet goed voor Nee, iemand anders. inderdaad, dat is waar. Ik heb dat ook uitgetest door de tijd van ja. En niet te veel van dat. Oké, ja. Te veel producten is ook niet altijd nodig. Nee, inderdaad. Ik doe dat ook altijd soms een beetje. Right. Zo heet daarin niet. Ja, lekker spons. Inderdaad. Maar als ik mijn badjas aan heb thuis, Ook goed. Ja. en dan Dat ik de ook blush door. Yes. Inderdaad, oogcrème. We willen niet wallen als we wakker worden. Daar moet jij nog niet over klagen. Wees je ook wat, hoor niet. Je hebt ook Kijk, dat is foto, de route van een rijstkorreltje. Ik heb de rode van erwt. Je hebt toch een rotere wallen. Ja, inderdaad. Tappen. Ik wrijf het dan altijd. Ik denk, ik ga de tap overstap maken als ik misschien een tap heb of zo. Nu ben ik aan het doen. Renwrijver. Maar wat ik hier dan over heb, op mijn vingers van hier. Af de lippen. De lippen. Oh, slim. Luisteren naar mommy. Heel slim. Ja, en ik ben het eigenlijk nu vergeten, maar normaal doe ik nog een wimper. Sieren. Ja. Jij ook. We hebben niet heel veel gemeen, vind ik. We doen weer hetzelfde. Alleen niet dezelfde producten. Maar wat veel in common. Ja. Ja, en lipbalsem ben ik ook vergeten. Moeder op dochter op dochter.
exact. En 's ochtends ook. Ja, dat is altijd zo ik wel iets minder. Ja. Ja, jij niet. Nee, je toen bent eigenlijk ook niet hetzelfde. vrij. Ja, ik wissel een keer af. Toen al een beetje... Allee, hoe noemt dat nu weer? Dat liedje. Jojoba. Doe ik nog een keer extra soms. Zal ik dan in mijn bed lezen? Een beetje Ja, ik niet, want ik heb een mixed huid, dus ik ga... ja, maar vroeger was dat bij mij hetzelfde. Ja, Ook een dikke tukkoos. Thanks. Nee, dikker dan die van jou. Ja. Maar ja, ik heb ook al mijn tijd altijd. Nu is dat Gelukkig heel mooi uit. Echt waar. Voilà, dat was het dan voor deze video. Dankjewel, mami. ja, het was weer leuk, zoals altijd. Ik vond het super, super En tof. mogen spelen met goede producten. Dat is altijd fijn. Hè? Inderdaad, dankjewel Kanye voor het sponsoren van deze video. En niet